Wel, dat is voor jou een zeer schöne dag. Het is hier vandaag lijkt me 7 graden koud. En weet je wat we vandaag doen? Vandaag merken we koelen zum Fleischbakken. Ik heb het nog helemaal gedaan, mijn broer heeft het fertig gedaan en wij verstellen het zeer fijn. Zo nu wil ik niet weten wat ik hier heb. En wat het schoopt. Oké, nu kijkt u mal, we hebben hier een 200 liter tank. De hebben hebben een kleine tank. Dat komt van een gastank, hebben we die opgesneden. En daar willen we nu van Inhalt vliegen en dat is wat we wel nu van kolen merken. Dan aan de buitenkant, dat we dan vol vliegen met halt. Maar hier kan je de kleine tank zijn, dan kan je dan met zijn lap de baan naar je brust. Dan moet er nur dicht sluiten, toen kijkt hem op de staat. En dan de kan met groot smak even, wie willen keine lucht bekomen. Wanneer er eenmaal lucht bekomt, dan verbrand de kolen en dan gleer die op en dan zit alles te aas. Toen krijgt ze staat. Zeer fijn. En dan boven heb ik een lochje, dat geeft er nog gas, dat wordt niet luter zijn. Dan kan je een beetje bouwen met een beklaadje. Dat hangt er bloos bij. Zo, wanneer de gas eruit wil, dan kan het eruit. Wanneer dat halt is geklept wordt, dat geeft veel gas. Ja, nu hebben we smak 4 gemerkt rond aan de buitenkant. En wat ik doe is, ik ga hier Inhalt, dat er een nate bieten haken. En dat waar we aan brokken om charcoal merken. Hier wordt het dat wezen. Hier vliegen de binnenste tank ganz vol Inhalt. En die kan het van Kirschenbeim, Apelbeim, wat immer je wil, kan je van kool merken. Zo, nu hebben we het hier zo smak vol gestopt. En dan merken we dat daar de smak nap, klappen we dat de smak nap. En dan willen we 4 merken. En waar je al het vader is waarom staan gaan van versbroeden of wat immer. Je niet weten wat je met dat wil. En je dat vader even. En dan krijg je dat eier aan brand. Ik weet dat voetswezen door karakter staat. We hebben hier. Mijn schwester geeft me wat oud vaat. Wat ze had gebruikt om versbroeden. Je dat aan de buitenkant eraan. Oké, nu hebben we dat zeer fijn brand. We worden vanaf 2 Stunden brand laten. Bei uns was ein Bett allein. Wat ik gewöhnlich doos vanaf dat ik 1 Stunde 15 Minuten gebrannt habe, dan nog eenmaal allein, dan laat ik dat uitbrennen en dan laat ik dat krakse dag. Dan laten we dat even nacht aufteilen en de nächste dag s'morgens, dan kan je dat dan opmerken en de kool eruit nemen. En toen we daar hebben een beetje bij zijn, bij ons een beetje allein, want het net verbrand heeft. Ik heb dus altijd een biljet gehaald, waar ik had pallets voor vrienden huis geslapen opgezegd. Kijk je dat hier? Van dat halterbaan is afhangen te baken. Dat geeft zoveel gas, check mal wat dat eruit pusten deed. Dat brandt over zeer. En wat dat is zo mooi opgeet met pusten, dat is van ongeveer 2 Stunden, dan is dat vorig. Kijk, dat wordt maar zo'n beetje eenmaal barbecue. Oké. Maar, dat is niks uit het hupje, Paul, jong. Meestal usually a little bit more than half. Kost je dat? Dat is gewoon niet meer scherp. Wow. Oh. No way. Dat is te zeer. No, that's nicht zu säuer. But the hot cut mit weniger, weißt du? Maar wat je? No, Weißt du, als ich 2 Stunden anbieten, dann lege ich nach Himmel an und dann. weißt du, wenn du sitzt, dass du nicht mehr brandet, dann erst das alle büt. Das ist ganz nice. Ja, check mal, die habe ich al zum zweiten Mal. Die haben wohl 2 Sorten Stärk. Das fängt einfach an schön zu gehen. Wo wir hier für den Sommer immer sehr feine selbstgemerkte Kohlen haben. Weißt du, was sind selbstgemerkte Kohlen? Die brennen viel heute als gekaufte. Und hier haben wir, waren alle eingesteckt. Haben wir frisch in der Go, wo wir noch einmal. Oh, das geht aber schön, wenn das so schön büten ist. Okay, hier haben wir uns nie einen Ofen, wo ich den Platz gemerkt gewesen habe, wo ich gemerkt habe. Und hier haben wir unser selbst gemerkte Kohl. Nu werden wir sehen, was von der Watt down. Wir werden von der mal Klapsbaken mit diesen selbst gemerkte Kohl.
Die Kohlen schaffen bloß sehr, sehr fein. Well, von der haben diese Werk habe ich ein Video gemerkt von Meaken. Wie dachte so, von der diese Werk wird es erscheinen, ein Tag oder 2 Tage. Wollten wir mal was anderes tun. Und nu habe ich ein Video geschickt, gemerkt, wo die Kohlen merken. Und wenn ihr interessiert, geht wenn nicht, dann lasst ihr das auf oder braucht ihr das nicht kicken. Was wir haben, das was wir diese Werk geschafft haben, wir haben hier nur zum 5. Mal. Weil ich wollte uns von euch für eine Tonne voll Kohl geben und dann haben wir für lange Kohl diesen Sommer zum Fleischbacken. So. Hier von Schtrucklaunt bei der Vista. Mag Gott uns segnen. Und reden wir uns ein nächstes Werk, mit Gott sein Willen. Dankeschön.